Kijk zo voor een nieuwe video van SportiCapio. Vandaag neem ik jullie een dagje mee met mijn fiets. Met een dagje mee op de fiets. Vandaag ga ik een dagje op stap deze avond. En like je abonneer, want dan kan ik weer misschien vaker. Vandaag ga ik eerst naar het zwembad. Daarna ga ik naar de kerstmarkt van mijn school. Ja, en dat is een beetje een mooie dag. Zo verloopt. Dus ik film zo weer. Tot zo, tot zo. Zo jongens, ik hoop dat jullie een beetje kunnen zien. Ik moet een beetje voortmaken. Want de kerstmarkt begint zo. Dus ik moet heel snel naar de zwembad fietsen. En daarna ga ik gelijk door naar school. Daar zal ik het afscheid van mijn juf. Want ik krijg een andere juf. Dus blijf je naar mijn liefde missen. En ja. We zijn nu vlak bij de kleine foammarkt hier in Schagen in de Waldenvaart. En dus vlakbij het zwembad. Dus tot zo. Zijn er bijna, maar nog niet helemaal. Kom, je kijk. Oh. Zo jongens. Oh. Er gebeurt net wat. Die automatische stoppen. Ik had bijna een ongelukje kunnen krijgen. Ook een beetje mijn heel vlakbij. Zo hoog uit nog 2 minuutjes fietsen. En dan ben ik er. Sorry. Tot zo. Break even in. We zijn er dus bijna. Het is nu. Nou, het is het. Het is nu 52, 6:52. En 5 uur begint het, dus dan moet ik er helemaal fietsen naar school. Maar ik ga ietsjes later dan ik altijd. Dus, tot. Aangekomen. Aangekomen. 4. Ik ben aangekomen met mijn opa, weet van niks en ze kan me niet aan het schrikken. Boe! Hoi jongen. Hey. Ik ga weer weg, want ik moet nu naar school. School. We gaan. Waar ging je ook weer heen? We gaan naar school. Dom. Lampje aan laten staan. Dan pak ik mijn sleutel erbij. Doe met mijn lichtje aan. Die stond ook nog aan. Dom. Dom. Zet ik jullie hier neer. Daar ben ik weer. Het lukte even niet, maar ik ga nu. Oh ja. Eén ding wat ik even wil vertellen is. 1, 2, 3. Vanavond komt weer een laat in de avond naar station. Aflevering 11. En jongens, het is een top 20. We gaan dus naar 20. En ja. Ja, het duurde even 8 dagen. Maar goed. We gaan dus top 20 doen. Wat ik heel eerlijk verteld. En. Dit is nu nog maar de top 10 en we moeten dus nog 10. Dus dit wordt aflevering 11. Ik ben nu op het dijkje. Daar ben ik weer. We zijn nu bijna, maar we zijn bij het einde van het dijkje. Ik zie dus 2 creepy boys achter. Maar oké, we zijn bijna bij school ook. Nou, bijna kan ik niet zeggen, want er is nog heel veel. Steegjes door. Oké, ik ben er.
einde. We zijn bijna op de tunnel. Ik zie zelfs de kerk al. En ik ben net nu al 5 minuutjes onderweg. En dit is heel uit. 10 minuten tot 10 minuten. Dus dan moet ik denk ik nog vol 10 minuten. En ja, ik heb een probleempje. Mijn bandenspanning is niet zo goed, dus elk moment houden mijn banden niet meer. En dan kan ik het niet. Ja, een andere keer doen, dus hopelijk lukt het. We gaan de tunnel in. Dat ging nog net goed. Ik ben er weer. En uit de tunnel. En we zijn bijna bij de school. Joepie. Luister, dit is een tutorial. Maar dit is gewoon, ik neem je dagje mee met een fietstochtje. Even met Miat. Oh, stop weer zo. Ik ook hoor. Oh, ja. Wow. Wat is er? Je weet dat deze visio komt. Oké, tuurlijk wil ik. Ik heb mijn eigen gereserveerde boom. Die had hij net afgepakt. Die vond hij heel mooi. Hij was kopen. Zei die is van deze hier. Nee, die is van Katoni. Ik weet niet of het van mij is. Help. Dat verdienen we. Ja, oké. Rustig aan. €3. Ik wil als 1. Als 2. Dankjewel. Ik ga even naar juf hoor. Juf. En hoe gaat alles? Hoe gaat het allemaal met de verkoop? Wil je dat je boom daar zetten of wil je gewoon met je meetillen? Ik ga hem gewoon meetillen. Wil je jouw geld geven? Hij is officieel van mij. Het is een beetje druk. Hierbij. Zo, het is al behoorlijk donker geworden. Ik ga een beetje van alles met je kopen. Ik ga geen lotus trekken, want dat vind ik zonde van mijn geld. Ik heb net een red velvet cake gegeten. Ik heb mijn boonliep en geknutstrip ook gekocht. Dat is helemaal feestje. Jongens, het ging net even niet goed. Ik was deze kwijt. Ik kon even niet filmen, het was zo druk. Ik heb dus heel veel gekocht. En ik ga nu weer naar buiten. Zo. En dan... Ik stop de challenge maar, want het is een beetje lastig. Challenge niet geslaagd helaas. Het komt dus omdat het zo druk was, ik kon dus nergens bij. En dan kon ik dus blijkbaar ook niks betalen en niks kopen. Dus ik zat op zelf bij deze, maar ik heb wel heel veel dingen gemaakt, zoals deze mooie kerstboom. Leer even in de link, tenminste als je in de kids terug staat. Of leer gewoon in een andere link van een andere video. Of je deze mooie vindt.
Dus ze pakken de boom en gaan weer. Einde van deze video. Vond je deze video nou leuk? Like en abonneer dan. En tot de volgende video. Doei!